even afgezien van de vogeltjes, hè. Ik zou zweren dat ik een orgel huur hier binnen. Maar ik zet het helft. Maar... Ja, zet hem eens. Ja. Natuurlijk. Een orgel in Heidse. Oké. Bach, volgens mij. Het is in ieder geval geen bagger. Ik probeerde in een pauze even op de bel te drukken. Hengeveld. Goeiedag. Goeiedag. Je bent van... Ja, onderweg. Ja, van onderweg. Ja, Bas van der Zwaan. Daar kijk ik altijd naar, ja. We spreken Nederlands. Ja, nou ja, we mogen wel padkallen, maar ik kom eigenlijk uit Tilburg oorspronkelijk. Oh, een kruikenzeiker. Ja, inderdaad. heb ik jaren gewoond. Oh ja? Ja, heerlijke studentenstad, Tilburg. Maar, ik zal heel eerlijk zijn, wij doen nooit iets met tips in dit programma. Maar we werden nou min of meer klem gereden hier in het dorp door uw kapper. Ja, En die vertelde ons, kijk, als mensen ons klem rijden, willen wij best een uitzondering maken op onze normale, spontane manier van opnemen. En hij vertelde ons iets. Hij zei, deze man heeft een eigen orgel gebouwd in zijn huis. ja, het zijn er meer. En toen dachten wij van, ja, hoe dan? En toen zijn we toch over onze eigen drempel heen gestapt en hier naartoe gereden. Ja, je stapt uit en ik hoorde u spelen. Ja, ja. Inderdaad, ja. Ja, ik oefen altijd de eerste paar uur van de morgen. Echt waar? Ja, en op het kleine orgel en op het grote orgel s'avonds. Dan ook 2 uurtjes s'avonds. Ik ben eigenlijk orgelmaker geweest vroeger bij de fabriek hier in het dorp. Oh, dat is de bekende orgelbouwer? Ja, ja. We zitten nu in Ittervoort. Ja. Ja. En ja, toen ben ik een aantal jaren geleden met pensioen gegaan. En ik miste het werk toch wel erg. Ik ga er nog één bouwen, dacht ik aan mezelf. Oh, fantastisch. Ja. En dat is gelukt, hij is Dat af. gelukt. Ja, dat is al een tiental jaar af. Ja, Mogen we... ja je mag. Ja? Oh, geweldig. Nou, meteen als je binnenkomt, Ja, dat is een groot symbool. een klaversymbol. Kunt u mij vertellen wat het verschil is tussen een klaversymbol en een spinet? Dat is een kleiner van omvang. Ah, Dat is niet zo lang. Er zitten de snaren ook in deze richting lopen die dan. Dat is een compacter bouwwijze. Dit is echt de volledige lengte van de snaren. maar er komen van die hele... Tinkelend geluid, hè? tinkelend, ja. Het lijkt alsof het huis ervoor gemaakt is. Dat hij hier moest... toevallig komt dat zo uit, ja. je moest Maar staan. ik was het zat of het in de woonkamer hebben staan. Ik dacht toch nooit. Kent u John Morley, Nee, die ken ik de niet. spinetbouwer in Londen? Nee, die ken ik niet. Nee. Mijn vader Nee. had er een Ah ja. en is uiteindelijk teruggegeven naar de John Morley Museum. Ah ja. Omdat het een, John Morley. ja, Oké. Morley. het is een spinet. Ja. Maar u bent meer van de orgels dan Ja, van uiteindelijk de... speel ik meer orgel, ook wel een beetje piano, maar ik had dus helemaal heel weinig eigenlijk nog maar. Moet je, ja, ik heb tijdens beperkte. Al dus de pensionado. Ja. Maar hier heb ik dus een klein orgeltje staan. Dat is... Zal ik even de deur dicht doen? Ja, doe maar. Ja? Dankjewel, Frank. Oh my god. Dat is, heb ik tijdens mijn werkzame leven heb ik dat gebouwd. Daar heb ik 15, 20 jaar over gedaan. Eerst met dit kastje begonnen. Staat in een museum. Daar zie je daar een foto van zoals het in het museum staat. Welk museum? Ja, het was in het Landsmuseum in Skara. Daar stond het in Zweden. Wauw. Dat is al bijna 300 jaar oud. Dat oorspronkelijk. En hier heb ik het helemaal nagebouwd. Die man die het gerestaureerd heeft, die heeft het uiteindelijk helemaal
goed opgemeten, dus ik kon het gewoon nabouwen. En ik was maar 1 klaviertje en dan heb ik die onderkast erbij gebouwd met dezelfde bouwwijze als het bovenste orgel. Dus, Hoe lang doe je daarover? Nou, dit was ongeveer 6, 7 jaar en het onder ook 5, 6 jaar. Dus ben ik toch heel de hele tijd zoet mee geweest. U heeft alles zelf gedaan? Ja, dit is helemaal zelf. Alleen het motortje, dat komt uit een harmonium. Dus en voor de rest is het allemaal zelf gebouwd. Maar in principe kan je ook met katrollen die balk nog omhoog trekken. Je hebt het er nou af. Maar dan kun je dus, als de stroom uitvalt, kan je dat toch nog met assistent kun je nog spelen. Die assistent trekt dan aan de Ja, die moet controle dan en ook, precies, ja. Ja, ik heb de opbouw die staat nou als salontafel, maar dan wordt er dan opgezet met katrollen en zo. En dan kun je dus met de hand bedienen. En daar liggen allemaal, Dat is muziek, ja. daar ligt allemaal muziek, allemaal die bladmuziek, ja. bladmuziek. Oh, fantastisch. Oh, dit is zo mooi. Waar heeft u het vak geleerd, meneer Hengeveld? Bij de Verschuren, de firma. Maar hoe kwam u daar terecht? Was u timmerman? Nee, ik had op het conservatorium gezeten, maar ik was te oud om nog een hele organistencarrière te volgen. En toen dacht ik, dan ga ik bij Verschuren solliciteren. En Dus dan namen ze mij aan. U bent eigenlijk muzikant, Ja. oorspronkelijk. Ja, en dan ben ik nu weer. Dus orgelbouw doe ik niet veel, een beetje stemmen en zo. Voor de rest doe ik er niet veel meer aan. Dus u wordt nog wel eens ingevlogen door mensen om... Ja, ik moet wel eens een keer wat bijstemmen, dat vragen ze wel eens, ja. Mag ik vragen hoe oud u bent? Ik ben 78. 78. Ja. En dan mogen ze u s'nachts voor wakker maken als er iets... Nou ja, liever niet. Nee. Ja. Ja, hoe klinkt die, hè? Ja, nou dus ik heb het volle werk toevallig uitstaan. Dan heb je echt dit. Dus alle registers staan zo'n beetje uit, hè? Dus je hoort niet echt het maximale. Wat betekent dat? Alle registers staan zo'n beetje uit. Nou, zo zijn ze allemaal weg, zo hoor je niks. En zo heb je het hier zo. Oh. Nog een beetje. Van heel klein. En datzelfde gaan ze ook wat op. Nou, wordt een beetje aanmerkelijk als je strak. Dat zijn dus deze pijpjes die hiervoor staan. Dat zijn tongwerken, ze klinken een beetje als een harmonium. Hè? Ja, inderdaad. Ja. Maar hoe maak je zoiets? Ja. Want die vorm, het loopt een beetje taps toe. Ja, Het heb je begint op leesten voor. Heb je leesten voor, houten leesten, konische leesten, kun je het materiaal rondbuigen en dan met de soldeernaad wordt het in elkaar gezet. 100% ambacht. Ja, allemaal zelf gemaakt, ook die pijpen ook. Hè. Dat is ook allemaal. Zelfs gegoten, ik heb het plaatwerk daarvan zelf gegoten. Dus een mengsel van tin en lood en dat op een bank uitgerold. En dan Heeft kun u je- dan ook een werkplaats hier? Ja, waar ik heb dat... ook een werkplaats. Ja. Maar deze heeft u dus, zei u, gebouwd tijdens uw werkende Ja, leven. ja, altijd in de vrije uurtjes. Want ik kom met 16 met pensioen. En toen heb ik nog 10 jaar aan een groot orgel gebouwd. En dat is waar die kapper het over had. Ja, maar daar staat nog... Dat is een piano, dat is een- een vleugel. Ja. een vleugel. Maar niet zelf gebouwd. Nee, dat Nee. is tweedehands. Kon ik die goedkoop overnemen. Maar zullen we ook even naar het grote orgel Ja, kijken? alstublieft. Ik hang aan uw lippen. Zo. Oh, u zit al. Oh, Ja. Oh Ja, my dit is god. een Hey, zeker. maar jongens, dit is toch dit is een plaatje. Hier heb ik, die muur heb ik uitgebroken. Er was een logeerkamer hierachter. En die staat nou barstens vol pijpen.
kunnen we zo meteen ook wel even. Ja, graag. Ja. Oh my god. Nou, dit is het frontregister, dat zijn die voorste pijpen. Uh-huh. Hoor je de nagel? Ja, De fantastisch. piano, die zorgt daarvoor. Die piano De zorgt piano daarvoor. is ervoor. Hoe kan Ja, dat? Die snaren die staan vrij, dus een demper is vastgezet, zodat hij altijd klinkt. Dus als je erop speelt, dan blijft het doorklinken. Op de snaren van de Ja, piano. ja, het geluid komt op de snaren van de piano en dan, ja, als je met volle werk speelt,